mensen, leuk jullie kijken naar een nieuwe video van mij, DBGamer. Voor vandaag heb ik weer een nieuwe Fortnite video voor jullie. Ik druk meteen op ready, want ik heb er hartstikke veel zin in. En dan zie ik jullie zo in het potje. Tot zo. We zijn bijna in het potje, maar ik wou jullie sowieso nog wat vragen. Wat vinden jullie eigenlijk van mijn skin combo? Gewoon wat ik er nu allemaal bij heb. Mijn pickaxe en mijn backpack en mijn trail en mijn glider en... Wat vinden jullie daarvan? Laat het even in de comments weten. Ik ben wel benieuwd eigenlijk. Jullie gaan zo mijn drill even zien. Of drill, hoe je het ook noemt. Maakt het eigenlijk ook uit. We gaan naar Fancy Farm. Dat lijkt me wel een leuk plekje. Want dan kunnen we fancy kills maken. Woordgrapjes. Haha, helemaal kut. Dat is helemaal kut. Soms heb ik echt zo'n dag en dan maak ik echt gewoon kutgrappen. Ja. En zo'n dag is vandaag. Helemaal top. Ik heb deze Rainbow Trail, omdat ik heb natuurlijk ook Rainbow Thumbnails. Maar ik heb voor de rest heb ik groen. Dus dat een beetje de combo. Maar natuurlijk, de skin blijft altijd hetzelfde. Maar de rest eromheen, dat is nog wel een beetje anders. Alleen vind ik die backpack vind ik wel een leuke groene glans hebben. En 1, 2, 3, 4, 5. 5 man, oké. Okay. Please, can I not die? Meteen. Please. Please. I don't want that. Hey. Een mooie tag. En een grotje hier. Met wat hout. En meer van dat soort meuk. Oeh, minis. Oké, okay, dat is wel chill. Een kissie. Oké, okay, ook cool. Bandage kanon. Ik heb gehoord dat het bandage kanon heel kut is geworden. Dus... Ik weet niet wat ik ervan moet vinden. Ja. Hoeveel doet hij nu? Hij heeft nog wel 5 schoten. Maar volgens mij doet hij nu veel minder healing. Of kan hij minder snel schieten. Of zoiets. I don't know. Ik weet niet. Moest ik hem meenemen? Ik neem hem eerst wel mee. Ik heb er nu eerst nog ruimte voor. Maar straks drop ik hem waarschijnlijk gewoon vol. Dan weet ik van AR. Zo. Plop. Kijk, hier heb je het dan. AR, nou ja, dan drop ik hem. Ik heb dit zo vaak, hè. Dan wil ik gewoon het oppakken. En dan ga ik daarin zitten. Dat is zo hinderend. Dat is gewoon zo ontzettend hinderend. Weet je wat, ik neem hem nu ook gewoon, denk ik, gewoon zo mee. Ik drop die en dan pak ik hem. Ja, ik kan hem gewoon nog meenemen. Oké, ik heb een AR en een shotgun en een mini en een bandage kanon. Een band. Oh, daar loopt iemand. Pop. Een tappie. Ik ben verstopt, makker. Ben verstopt. Het was niet eens de bedoeling dat ik hierin ging of zo, maar ik ben verstopt. Kaboom. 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 Dat is kut, hè? Dat is kut. Weet je hoe ik dat noem? De schrikactie! Het was gewoon totaal niet de bedoeling dat ik daarin ging zitten, maar het gebeurde wel. Oh, hij heeft me ook nog eens gehit, ook nog. What the fuck? Niet veel of zo, maar hij heeft me wel gehit. Nee. Nou, de bandage-kanon neem ik niet meer mee. Kan ik hem zo editen? Hoe werkt dat? Geen flauw idee. I got no idea, dude. 3, 2, 1, pop! Fuck. That was close. Daar zit hij. 3, 2, 1, pop! Hij weet dat ik heb geschoten. He know it. He know it. 3, 2, 1, pop! Ik schiet veel te veel mis. Een hit, 2 hits. Hij snipte me bijna, what the fuck. Daar werd ik heel bang van. Waar zit hij? Oh, hij gaat healen. Niet healen jij, stouterd. Stout. Don't heal. Oké, nog weer 2 hits, jezus. Heb ik 1 assist met dit ding of zo? Edit het open. Ga naar beneden. Bouw. Spray hem helemaal vol. Waar zit hij nou? Meh, spray hem vol. Ik moet reloaden. Fuck. Ik heb geen building meer. Ja, what the fuck? Ik dacht dat ik dat ding al had gereload.
GG, GG. Je had alleen wel iemand gekillstield, merkte ik net, makker. Ik kan ook gewoon Zapé niet meer zien. Nou ja, jammer. Je kan niet ready up, dat vind ik al kut. Dat vind ik wel een beetje scheid, weet je? Weet je, nou ja, ik zie jullie ja, zo terug. Tot zo. Daar ben ik weer. Wat heb ik nou gekregen? Oké. Okay. Ik heb mijn eigen skin gekregen, wat de hel? Huh? Oh, een emo die ik zeker niet heb gezien, ja. Dat. Top. We gaan het nog een keer proberen. Ik ga denk ik nog 1 of 2 potjes, ligt aan hoe lang dit potje is, ja, doen. En ja, dan zie ik jullie zo terug. Tot zo. Er was ook nog 1 ding wat ik wel het kutste vond aan dat potje. Dat was dat ik mijn SMG moest reloaden en geen building had. Als ik mijn SMG had gereload, had ik hem gehad. Dat weet ik 1000 miljoen % zeker. Ik weet het 1000 miljoen % zeker. Dat gegarandeerde ik jullie. Gegarandeerde. Nederlands is moeilijk. Garandeerde ik jullie. Gegarandeerde ik jullie. Garandeerde ik jullie. Deze keer gaan we naar Pleasant. En 3, 2, 1. En motherfucking go. Ik ben al veel te laat gesprongen. Ja. Maar ja. Voor de video. Het leven van een YouTuber. Nee. Dat kan ik niet zeggen, want ik ben niet echt een YouTuber. Ik heb nog niet eens 1000 abonnees, dus. Ja, ja, sure. Laat maar, joh. Hey, llama. Onthouden. Zo, ja. Top. Waar ga ik landen? Ik heb geen idee, want het is 1 persoon. Er is 1 persoon. Er zijn 2 mensen. Heel kut. Helemaal kut! Weg hier! Ik ga wel naar die lama toe. Rennen. Naar de lama, naar de lama. Ga weg. Ja, flikker toch op. Nee, man. Hoe naad is dit? Ook gewoon die persoon bij dat huis. Nee, ga weg. Oh, nu ben ik heel boos. Nee, dat maakt niet uit. We gaan nog een potje proberen. Want deze was wel heel kort. Dus gaan we sowieso eigenlijk doen. Nee, ik zei als dit potje... Boeit niet. Ik zeg jullie eerlijk, hè. Ik heb aan de ene kant ook wel best wel veel ongeluk. Ik denk, er komt 1 iemand. Ik zie nog iemand landen. Dan zie ik nog iemand landen bij mijn huis. Ik ben fucked. Ja. Dat kan ook gebeuren, hè. Dat kan ook gebeuren. Weet je wat? De titel wordt... Ik heb ongeluk. Die heb ik volgens mij al een keer gedaan... Bij een andere video, maar dat boeit niet, want ja, titels zijn titels en we zien het vanzelf wel. Ik zie jullie in het potje, tot zo. Ik ben even een beetje er doorheen aan het scrollen en ik ben nu bij 24. Ik zie tot nu toe niet dat ik die titel heb gebruikt. Als jullie zien dat ik die titel heb gebruikt, tik me op mijn vingers, want dan heb ik iets stouts gedaan. Ik heb ook echt gewoon titel gebruikt. Oh, ik heb ongeluk vandaag. Ja, die titel heb ik dus wel gebruikt. Welke video was het bij 48? Oké, ik heb hem al wel gebruikt. Shit, wordt andere titel bedenken. Misschien gebruik ik hem wel, maar dan echt gewoon op een andere manier van... Ik heb een scheidsdag vandaag. Of heb ik die ook al gebruikt? Waarschijnlijk heb ik die ook al gebruikt. Want ik heb... Nou, ik ben nu 5 maanden bezig met YouTube en ik heb echt iets van... 105 Fortnite video's gemaakt of zo. Dat is echt pittig veel. Maar ja, hè, elke video is gewoon van 1 tot 10 qua gameplay een 1. Of een 0 als dat telt. Een 0, laten we zeggen een 0. Shit, ik heb de timer er niet meer bij. Wacht even. Ben ik weer. Ik heb het gevonden. Nee. Land niet bij mijn huis. Land niet bij mijn huis. Ik heb de timer. Oké. Okay. Rustig de telefoon opzij leggen. En je huis openhakken. De kist openen. En dan de goede kant van de kamer kiezen. Dank u. De wapens pakken en naar beneden gaan. Goed zo, Daan. Goed zo. Oké, dit is een betere start dan dat vorige potje. Oké, ja. Oké, dit is een veel betere start. Ik heb nu
een beetje loot, ik heb een beetje alles. Ik heb gewoon wat meuk en wat andere gedoe. En we gaan weer verder. En een jaar, please. Geen jaar dus, oké. Okay. Ik heb een SMG en een shotgun en grenades. Ik weet niet wat ik daar precies mee kan, maar ik zie het vanzelf wel. Ik word waarschijnlijk toch gekild door pro's. Plop, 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 plop. En we hebben wat spul. Alleen nog steeds geen AR. Mag ik een AR? Mag ik een AR in dit huis? Nee. Ik mag 3 keer een pump. Maar ik mag geen AR. Gewoon, ik snap echt soms dat looting systeem van Fortnite niet. Dan krijg je in één huis iets van 3 keer een pistool of zo. Dan zit je echt van, wat de hel moet ik hiermee? Give me some good loot, please. Heb je echt van die grote Fortnite spelers, die hebben echt, dat ze zo erg klagen over dat ze dan in één, dat ze dan alleen maar een pistool in hun huis vinden of zo. En dan er voor de rest gewoon helemaal niks ligt. Zit ik echt van, ja, daar ben ik het eigenlijk wel mee, dat is best wel kut. Maar ja, hè? Oh, daar is iemand. Pop, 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 pop. Bouw, bouw, bouw. Hij is low, hij is low, hij is low. Hij heeft mij niet gehit. Ik heb nog 2 keer gehit, wat de hel. Gast, wat wil jij? Oké, okay, deze gast is ook nog eens goed. Oh, wat de... Fuck, man. Doe normaal, man. Echt, what the fuck. Hoe goed ben jij? Oh, Jesus. GG, GG, GG. Mag ik even rustig looten? Oh, deze dude was wel goed. Hij had me even een paar goede pump hits, joh, what the fuck. Oké, okay, je hebt een blauwe AR, die wil ik wel, dank u. Deze droppen. Die pakken en hopelijk kan ik nog even iets meer healing vinden. Even wat edit oefeningen doen, dank u. Oké, okay, ja. Misschien legt hij nog wat loot van zijn andere fight. Sniper, oké, okay, thank you. Oké, okay, hij had wel redelijk wat spul, maar alleen zijn building was bijna op. Anders hadden we waarschijnlijk de buildfight aangegaan die ik niet had gewonnen. Ik ben niet echt zo'n goede buildfight vechter. Misschien ligt hier nog iets. Nope, oké. Okay. Ik zag er iets groens. Nope, oké, okay, laat maar. We gaan door. Andere kant op, want daar is een cirkel. Kan ik wat shield vinden alsjeblieft, dankjewel. Want... Ja, ik ben letterlijk 3 schoten en ik ben dood. Of een snipeschot en ik ben dood. En dat is best wel kut. En ik word ondertussen gebeld. Helemaal kut. Oké. Dit is waarschijnlijk ook het laatste potje dat ik opneem. Er zit iemand. What the fuck, ik schrok me zo erg. Ga maar vissen, makker. Pop! Nee, ik wil die. Dank u. Wat ben jij aan het doen daar? What the... What are you doing, dude? Dat zijn 2 hits ook gewoon wel. Holy shit. Ik ben low, dus ik moet wel uitkijken. Oh, hij healt ook gewoon. Ik heb die shields nodig. Ik wil die shield. Jij niet. Gaat hij nou serieus gewoon vissen? Wat een held. Ja, dat is een beetje dom van je, makker. Dan kan je een kogel op je bakkes wachten, hé? What the fuck was jij aan het doen, jongen? Een beetje aan het vissen. Een beetje naar wat loot aan het vissen. Oké, okay, leuk. Is ook wel een leuk video-idee. Gewoon alleen maar vissersloot. Ja. Oké, 2 kills.
Meer mensen kwam ik ook letterlijk niet tegen. Leuk, top. Ja. Ik ga mezelf even inbouwen om even wat drinken te halen. Ik ga wat drinken halen. Ik zie jullie zo weer. Tot zo. Daar ben ik weer. Ik heb drinken. Ik heb wat gedronken. Of ben ik alleen maar even naar beneden gerend en heb even wat uit de kraan gehaald. Maar oké. Okay. Ik heb wat gedronken. En daar gaat het om. Dank u. Even edit oefenen. Nou, dat lukt totaal niet. En ik heb even wat meer de building nodig. Oh, hallo kist. Kan ik wat shield van jou krijgen? Want dat heb ik nog steeds niet. Nee, maar wel een matkiet. Oh, mijn trap is gedraaid. Mag die weer recht? Is die weer recht? Hij is weer recht. Oké, ja. Ik pak mijn SMG weer terug. Ik loop weer naar mijn box toe. En ik ga erin zitten. Oh, ik ga hem editen. Dank u. Huh. Oh, god. God, kom op recht. Oké, okay, dat kan ook. Ik had hem maar open. Oh, ik heb per ongeluk een SMG erbij gepakt. Ik had mijn shotgun weggedaan. Oeps, beetje dom, beetje dom, beetje dom. Oké, okay, we gaan weer omhoog om mijn shotgun te pakken. Oh shit, die cirkel gaat echt me dood worden. Die cirkel kan echt wel me dood worden. Meen je dit? Meen je dit oprecht? Ik heb hier zo geen zin in, man. Wie? Hey, plop. En dan deze. Pop. Zo, thank you. Oké, nu moet ik echt met de wielen weer naar de cirkel toe. Omdat ik anders gewoon sowieso dood ga. En gewoon iets meer building erbij hakken. Anders ga ik echt gegarandeerd dood. Week zeker. Oké, okay, zit hier nog iets? Shield, please? No, not. Oké, okay, dan ren ik door. Want ik heb niet heel veel tijd. Heel kut dit. Oké. Okay. Wow, er zijn er ook gewoon nog maar 16 man over. Ik snap er echt helemaal geen kut van. Sorry voor mijn gescheld, maar... Huh. Ik kom bijna niemand tegen, dus ik kan ook niet zeggen... Ja, ik heb... Als ik win, heb ik weinig kills. Dat weet ik, maar... Ja... Het komt gewoon, ik kom niemand tegen, dus dan is het anders. Al wordt het wel een video rond de 23 minuten, maar dat is niet erg, dat is niet erg. Als je maar niet een half uur wordt. Gewoon 24 minuten kan nog, maar 25 is echt heel kut. Is echt heel kut. Oké, okay, even doorrennen dan. Oh, de cirkel is coming. Mean. Waarschijnlijk ga ik ook gewoon nog mensen tegenkomen ook. Die moet ik dan weer killen. Wow, 15 mensen. Holy damn. Holy damn, dude. Oké, okay, shit. Shit, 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 shit. Hey, wat is dat? Ik zie daar iets blauws. Wat is de blauwe? Oké, okay, nee, dat was niet wat ik wou. Oh, volgens mij is dat gewoon... Dat is een kleed, Daan. Dat is een kleed. Are you serious? Ik zie niet eens een verschil tussen een kleed. Oeh, groot ammo box. Tussen een kleed en iets blauws. Ik ben echt erg. Maak hem open. Dank u. Ik had even lag. Waarom had ik lag? Huh, pop. Goed. Goede parkour skills. Oké, okay, ik ben in de cirkel. Maar waar zijn mensen? Dat is de tweede vraag van vandaag. En dat rijmt. Top. Oké, ja, ik heb geen idee wat ik wil gaan doen. Wat ik wel weet is dat deze video te lang gaat worden. En dat ik dit niet ga overleven. Oké, hier is zo te zien een fight geweest met wat explosies. Oké, dat gaat niet chill zijn als mensen explosies hebben. Dat gaat echt heel kut zijn voor mij. Dan is dat iemand. Nee, dat is een bord. Oké. Okay, hier is ergens in dit gebied iemand. Nope. Oké. Oh, ja, kijk. Enemy spotted. Maar hij heeft een high ground. Waar zit hij in de cirkel? I don't know. Maar wel de high ground. Snert. Ik heb echt geen idee wat ik wil doen.
Ik wil aan de ene kant op iemand af, maar aan de andere kant wil ik niet op iemand af. Klinkt heel logisch, ik weet het. En ik zit echt op een scheidpositie, want mensen gaan nu echt gegarandeerd naar me toe komen. En ik heb lag, dat zie je ook links bovenin, maar... Hè, helemaal top, hè? Waar... I serious don't know. What the flip. Kom op. Er is toch wel iemand? Oh ja, ik wil hem eigenlijk in het huis inbouwen. Mag dat? Oké, ja, dat mag. Ik heb ook even een deur voor mezelf gemaakt. Ik ga niet campen. Ik ga nu weer wat drinken. Ben ik dood? Lijkt het niet op. Oh, hallo. Werkt dit nog steeds? Nope. Oké, dat werkt niet meer. Is iemand mijn party gejoind? Nope. Oké. Ja. Iemand gevonden. Finally. Dat duurde lang. Pop. Veel te vroeg. Goed zo. Ik wou niet schieten. Ik wou oprecht niet schieten. I don't want to shoot there. Lelijk iemand hier in de buurt. Ik zit hier echt op een scheidpositie, want er zijn zoveel mensen hier. Ik zie al die voetstapjes, maar... Waar? Ik vraag me echt af waar. Ik zie die voetstapjes, maar waar? Zit hij toch niet onder of zo, hè? Oprecht. Ga weg, man. Ik wist het ook gewoon. Ik zei lelijk, hij zit hier toch niet onder, hè? Dan zit hij daar ook gewoon, die smier. Oh, wat een nare man. Oké, ja, ik zie jullie bij de lobby. Dit was mijn video voor vandaag. Ik zeg jullie bedankt voor het kijken. Ik zei lelijk... Hij zit hier toch niet onder, hè? Hij zat daar gewoon. En ik had 100 HP. Hij had waarschijnlijk shield. Ik heb hem niet gehit. Ik was in het water en dat was kut. Conclusie. Scheidpotjes. Dat wordt de titel. Scheidpotjes. Mensen, ik zeg jullie bedankt voor het kijken. Abonneer je beneden. Druk sowieso ook even op die like-knop. Rinkel die bel. Even, ik doe het alvast. En dan zeg ik nog maar één ding. En dat is later.